best wel goed, oké? Dan we hebben de Age of Licht. En de Age of Licht heeft mee te maken dat je hebt getraind voor deze tijd. Luister naar je intuïtie. Als jullie hebben een issue met some sort of a legal issue, luister naar je eigen intuïtie. Laat geen advocaat of zo even aan jou vertellen. Luister naar jouw eigen initiatief, oké? Dan we hebben de wakker worden. Energy upgrade. A new way of being. En dit is best wel goed voor jullie, omdat je gaat even leren een nieuwe manier van leven, oké? En dit is best wel goed, omdat je wordt wakker. Nou weet je wie je bent. Nou weet je dat dingen dat je hebt gedaan en hoe je behandelt dingen is niet hoe je moet behandelen. En de problemen dat je bent terecht ingekomen is niet de manier en hoe je komt in bepaalde problemen. En dat is door zoveel verdriet wat je heeft, daar kom je bij. Sommige van jullie mannen, dat is getrouwd, je bent in een same-sex relatie en je vrouw komt daarachter en je vrouw wil direct een scheiding even aanvragen, direct, omdat je vrouw is nou verdrietig dat ze komt achter dat je hebt een jonge same-sex man en ze voelt ze pist, boos, zeer boos en ze wil direct en ja, ze wil gaan scheiden. En ik zie dat jullie mannen is echt gek op deze jonge lieve man. Dus ja, het is wat het is, dames en heren. Als je kiest voor een man, dan kies je voor een man. De vrouw wil niet meer doorgaan. En daar is een situatie waar je moet oplossen. Nou, we gaan even kijken. De eerste week is water, de tweede week is emotional en de derde week is ook emotional. De eerste week is about je huwelijks. Tweede week is over beoordeling, over een ramman. En de derde week is over geheim houden. Informatie komt uit over some sort of geheim houden. Verdrietig voor de family. Some sort of informatie komt uit over jullie Leo family. En het is zeer verdrietig, oké? En daar komt een healing, maar het is niet in de maand van juni, het is in de maand of juli. Dus wat zien wij hier in de eerste week? Sommige van jullie oude vrouw wil some sort of een nieuwe reisdocument en het gaat niet lukken. Van wekens doordat je wil echt naar je vrouw. En verlaat met mensen dat wonen in Nederland en is getrouwd met een tweelingman, maar het gaat niet lukken omdat mensen recognize dat de reisdocument dat je reist on is niet van jou. En ik zie dat je krijgt de reisdocument van een corrupt ambtenaar in de land dat je bent van gekomen. En dus corrupte ambtenaar wordt gepakt en een advocaat ook, oké? Dus sommige van jullie Leo-vrouw wil in Nederlands komen en jullie krijgen mensen, want dit is een situatie waar jullie Leo's oude vrouw wil echt in Nederlands, soms soort van nieuw reisdocument en in een ander land gaan wonen in Nederland en een onderzoek is daar en die achtergekomen, dat is de reisdocument en de man dat heeft voor jou gevouwd is onder some sort of onderzoek voor some sort of ontrek situatie wat hij heeft gedaan. Hij en zijn vrouw is onder some sort of onderzoek en het gaat niet lukken. In de huis van jullie Leo's, daar zit valsheid en een rechter nou zit om te bekijken de valsheid van deze mensen en wat is gebeurd. En ik zie dat een onderzoek is een succes van wekens doordat heel veel informatie dat is boven water gekomen.
mensen recognize de waarheid en dat de informatie was best wel waar. Jullie jonge Leo mensen, mensen worden succesvol over jullie jonge mensen en over een boodschappersoon. Vanwege dat mensen recognize dat jullie Leo samen met de boodschappermensen have creëerd some sort of a grote fout. En mensen is nou van op de hoogte. Mensen recognize dat jullie Leo, een boodschappervrouw, probeert some sort of aanvraag te doen voor jou. Het gaat niet lukken, omdat je komt achter dat die hebben de eerste nee gezegd aan je advocaat probeert. En nog een keer een nieuw aanvragen en direct zeggen nee nou. Beoordelen in de tweede week en de beoordelen hebben mee te maken met de stier. Mensen recognize that a steer has some sort of a contract gecreëerd in het verleden dat was gebaseerd op leugens en deceptiveness. And the steer have a crave person, some sort of reis document gegeven aan zijn moeder, dat is een Leo, dat is gebaseerd op leugens en deceptiveness. En het gaat niet goed, want de stier is nou in some sort of a problemen. Een onderzoek is nou gedaan tegen een stier zakenman. Een eind komt van deze man. Sommige van jullie de ex willen terug. Sommige van jullie oude vrouw de ex willen terug. En de ex kennen een maag mensen. Die willen terug. Maar ik zie dat de ex heeft some sort of a rechtszaken. Want hij moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Die recognize dat die heksen hebben heel veel geld genomen om de volste benodigdheid. En ook sommige van jullie mannen zijn hierin betrokken. Sommige van jullie jonge Leo wil some sort of a nieuwe start. Het gaat niet lukken. Omdat de rechter komt achter dat je gebruikt data en informatie van het stiermaker of stembok in Nederlands te komen. En nou, mensen is nou van op de hoogte. Mensen recognize dat de data en informatie is niet voor jou, maar het is voor een oude stembok persoon. Als we bekijken de derde week gaat, het is geheim over je zus of een familielid. Jullie Leo's wil even terug naar Nederland komen om bij een familielid een kreef te gaan. De kreef is getrouwd met een tweelingman. De tweelingman wil dat niet. En ik zie dat de overheid gaat de tweelingman beschermt om jou niet in Nederland te verlaten. Vanwege doordat de tweelingman, jullie hebben de tweelingman opgelicht heel veel geld. En jullie en de kreven hebben deze tweelingman opgelicht heel veel geld. Deze tweelingman wil geen family status bij hem thuis. Zoals deze tweelingman wil jullie niet over de vloer. Dus jullie Leo's, jonge Leo's, is connect met een kreef. En een kreef wil, zoiets als een vriendin of familielid. En je probeert deze Leo in Nederland te komen, maar deze kreef heeft deze situatie eind komt voor deze kreef huwelijk of relatie met een Nederlandse man. Deze Nederlandse man is nou achtergekomen dat jullie hebben hem opgelikt. Jij en je familie hebben hem opgelikt en hij wil de familie niet over de vloer. En hij heeft wel gelijk, omdat jullie zijn niet eerlijk en oprecht. Jullie zitten heel veel mensen in Nederland op te lichten. En nu mensen beginnen om de plaatje in elkaar te zetten. Dus informatie komt uit, het moment komt voor een stierman. Mensen recognize dat deze stierman samen met jullie Leoman hebben gecreëerd some sort of a fraud. En nu het probleem is dat jullie Leoman nou recognize dat deze problemen is nou geëxceleerd uit de proportie.
Jullie oude dame, ik zie verdriet voor jullie oude Leo dame. Je moet heel veel geld gaan terugbetalen. Mensen recognize dat jullie oude dame heeft heel veel geld opgenomen om de volste benodigdheid. Heeft geld van de Belastingdienst gekregen om de volste benodigdheid. Mensen recognize dat jullie oude Leo vrouw have geld genomen en gekregen en ze hebben een corrupt ambtenaar of jullie Leo vrouw heel veel geld overgemaakt om de volste benodigdheid en nou alles komt boven water. The energy of the zon is here and it's geen succes. Het is dat informatie komt uit over jullie Leo family. Verdriet, jullie Leo family. Jullie willen een reunion met elkaar, maar zoveel verdriet vanwege doordat jullie zijn nou gepakt. Jullie, het is zoiets als jullie hebben de overheid uitgehaald en creëren heel veel issues. En nu, de familie is nou gepakt en veel verdriet in de familie. Dan we zien dat een watermanweeskol of tweelingman wordt beschermd door de overheid vanwege doordat jullie Leo's met je dochter kreeg op deze man opgelicht heel veel geld, maar ook de staat opgelicht heel veel geld. En de staat is echt hier niet blij om mensen nou recognize de foul play van jullie oude vrouw en oude man. Dan we zien jullie oude man. Het tower moment komt op aan jullie oude zakenman. Vanwege dat de mensen hebben gezien het netwerk tussen jullie oude zakenman en een stier en hoe jullie verdient door valse documentatie te verkopen. Dus het is een situatie waar ambtenaars zijn en worden opgepakt en ontslagen voor de falsificatie en de versturing en creëren voor nieuwe documenten voor on de valse benodigdheid en niet in en on de juiste manier. En nou, dat is de reden waarom jullie hebben een grote problemen. Jullie man had gefalsified some sort of a reisdocument en mensen now recognize that the document was gefalsificeerd door jullie Leoman en een watermanweeskal en tweelingman, omdat ze nou recognize dat een corrupt ambtenaar heeft samen met jullie Leoman gewerkt om some sort of a reisdocument voor mensen te krijgen in Nederland te komen. Sommige van jullie mannen, je vrouw komt achter dat je bent verliefd op een jonge man en je vrouw wil direct scheiden. Oké? Heel veel van jullie jonge Leo moet heel veel geld even gaan terugbetalen aan een stiermaker of stembok, omdat je hebt deze stiermaker of stembok person informatie gebruiken om even geld bij te krijgen voor je familie. Jij en je familie hebben geprofiteerd van deze stembok en mensen nou is van op de hoogte. Jullie jonge Leo's direct zitten om te bekijken wat u en je vrienden kreeg of gedaan. En zit het uit te vinden als jullie Leo is familielid van deze kreven. Mensen recognize dat jullie Leo wil samen terug naar deze kreven, maar je krijgt geen vergunning in Nederland te blijven. En succes komt uit, succes over een stierman. Mensen hebben nou gerecognized wat de stierman heeft gedaan. Mensen recognize dat de stierman heeft some sort of a reisdocument or some sort of a documentatie voor jullie Leo gecreëerd om de volste benodigdheid. Mensen nou recognize dat een stierman en een ramman en zijn vrouw hebben gecreëerd some sort of a reisdocument onder je naam, onder valse benodigdheid. En nou mensen is van op de hoogte wat is gebeurd. En dat is de reden waarom sommige van jullie jonge Leo krijgen geen verblijfvervulling of geen Nederlands reisdocument, omdat nou ze recognize wat je heeft gedaan.
Dus serious situatie is hier. Een huwelijk is nou over. Een huwelijk voor een kreef. Misschien deze kreef is je dochter of je zoon. Een eind is in voor deze kreven. Een kreef en zijn vader, dat is een waterman, weeskol of tweeling. Dat is een ambtenaar of een bepaalde data en informatie gefalsificeerd. En nou, ze wordt gepakt. Dus, een onderzoek is geplaatst tegen een ramman en zijn vrouw. Een onderzoek is aan het gang tegen een stuurman. Een eind komt van deze stuurman. Deze stuurman misschien is kennis van jullie. Hier zit een onderzoek over jullie Leeuws. En mensen recognize dat jullie Leeuws have some sort of a faulty documentatie krijgen om in Nederlands te zijn. Oké. So valsheid, mensen zien de valsheid of een leerman en een stuurman, dat die zijn vrienden. En advocaat now recognize de foute speling wat ze heeft gedaan, samen met een boodschappenvrouw of een boodschappen of een ramvrouw. En ik zie een eind voor een ramvrouw, omdat deze eind voor jullie oude vrouw, omdat jullie oude vrouw of een ramvrouw heeft geld genomen om de volste benodigdheid. Het is heel veel geld. Het is zoiets als deze ramvrouw samen met vrienden heeft heel veel geld genomen om de valsheid. En nou, een advocaat zit nou om te bekijken en ze nou recognize dat de geld was voor een steermaker of steenbok person. En ze zien dat jullie jongelui samen met een boodschappenperson hebben een oude vrouw opgelegd heel veel geld. En dat jullie Leo samen met de boodschappenvrouw zijn vrienden en hebben niet eerlijk en oprecht. En ik zie dat jullie Leo zitten bidden dat some sort of oplossing komt. Heel veel van jullie Leo wil een reunion met je family. Some sort of informatie komt. Je wil geld aan je family gaan sturen, maar dat kan niet. Een transition en een eind komt op voor een kreef en haar een kreef en hij of zijn vrouw of man. Mensen komen achter dat een kreef vader en oude ambtenaar of some sort of a fraud gecreëerd. Het oude moment komt voor een oude ambtenaar of een oude notary of een oude person that is in some sort of recht. Omdat ze recognize dat deze person was betaald heel veel geld. En deze person probeert zijn zoon vanuit some sort of a probleem te komen om heel veel geld onderneemt de tafel te betalen voor een kreef. Of voor jullie Leeuwman. Maar ik zie verdriet voor deze jonge person. Verdriet voor een jong waterman, weeskol of tweeling. Een ambtenaar. Omdat ze komen achter dat deze ambtenaar was degene dat creëert some sort of document en helpen een vrouw om te krijgen heel veel geld om de volste benodigdheid. En nu ik zie dat de vriend of vriendinnetje van jullie, dat is een ambtenaar of een rechter, is in grote problemen. Nou. Dus in de balans is dat verdriet. Oké, verdriet. In de eerste huis met jullie Leo's hebben problemen met een koppel. Oké, en het is een boodschappenvrouw. Oké, en een ramvrouw en een ramman. En een ramman en zijn vrouw is onder onderzoek. En dat is de reden waarom jullie krijgen. Is zoiets als deze vrouw heeft iets mee te maken. Is niet je ouders. Maar deze vrouw kunnen staan als guarantee voor jullie jonge dame, jonge man. Maar ik ga het niet lukken omdat deze oude koppel is onder onderzoek voor valsheid en falsificatie van contracten creëren.
beoordeling aan een maakman. Beoordeling aan jullie Leo's, omdat jullie Leo's moeten opgeven hoe kom je om zoveel geld. Okay, and it is in the second house. In the third house, een tweeling komt achter de geheimen en van jullie Leo en de kreeft samen. En deze tweeling wil niet dat je bij hun komen. Dus deze tweeling gaat jou ook niet helpen om zo'n soort verblijfgevoel te krijgen. Omdat je hebt één keer eentje gehad, die heb ik gecanceld en nu je hebt echte problemen vanwege dat inlichtingendienst en dat soort of thing recognize dat jullie Leo of gefraudeerd en gefalsified data en informatie in the beginning om te krijgen some sort of verblijfgevoel in Nederland. Then we recognize the energy van de zon. En de energie van de zon heeft mee te maken dat family verdriet in jullie Leo family. Verdriet is door some sort of ontrek waar een family leeft. Dat werk voor either de overheid of werk voor ambtenaar is opgepakt voor some sort of daden. En nou de waarheid is boven water gekomen. In your house, Leo's, heel veel van jullie Leo's, man en vrouw hebben some sort of onderzoek dat is plaatsgenomen en rechtszaak, want de rechter is hier en de rechter recognized de valsheid van jullie Leo's en al jullie Leo's. Je contract dat je krijgt om in Nederland te verblijven is onder valse benodigdheid en de boodschap de vrouw is degene dat heb je geholpen. De energie met vrienden, heel veel van jullie Leo vrienden zijn aan de onderzoeken waar heel veel geld is. Jullie Leo en je vrienden hadden heel veel geld gekregen om de valse benodigdheid. Informatie komt even boven water. Een weeskal gaat alles vertellen. Een weeskal gaat echt de zware van de waarheid gebruiken. Een weeskal, ik ken een ambtenaar of een investigator gaat alles vertellen en recognize de waarheid hoe jullie oude leervrouw komt aan zoveel geld en recognize dat is niet jouw geld. Je gebruikt iemand om dus informatie, om een steenmaak of steenbok informatie om zoveel geld te krijgen. En mensen gaan het even zien. Dan we zien wat men weeskal of tweeling, een ambtenaar, een advocaat en some sort of inlichtingendienst zitten. Now to recognize that a advocate is created some sort of a fraud in een manier om mensen in Nederlands te krijgen en te brengen aan de valse benodigdheid. Een boodschap vrouw of een boodschap person wordt opgenomen. So it says an onderzoekteam recognize that deze person as the person is an advocate of zo, hebben door de volte bok gegaan en probeer some sort of aanvragen te krijgen van jullie jonge Leo, wanneer dat was een nee dat was gestuurd. En deze boodschapvrouw probeert nogmaals. Sommige van jullie probeer een steenbokken reputation to kapot en de rechter staan hier en zegt nee. En de rechter wil dat je terugbetalen alle geld aan een boodschap, een steenbokvrouw. Vanwege doordat je hebt de steenbokvrouw data en informatie verbruikt om zoveel geld bij te komen. Heel veel van jullie oude vrouw, het moment komt op verdriet. Je zit te bidden en te bidden, maar het toch verdriet en toch het moment komt op, omdat mensen recognize dat jullie oude vrouw, 50 jaar en ouder, samen met je vrienden, hebben gecollaboreerd om heel veel geld bij te komen. En informatie komt uit naar een onderzoek. Hoe kom je aan zoveel geld? En ik zie een zeer touw moment komen op.
Dan voor jullie mannen, zakenman, verdriet. Tower moment komt op aan jou. Zakenman, ik zie dat ze komen achter dat u een ambtenaar heeft some sort of a reis document en informatie gefalsificeerd. And now it is all boven water gekomen. Mensen is nou van op de hoogte. Dus dames en heren, de 12 house is heavy. It's a heavy situatie en jullie layers, is some sort of a rechtszaak. En de rechter gaat niet voor jou kiezen. De rechter gaat even recognize dat sommige van jullie layers worden. Voor de rest van jullie layers dat hebben geen rechtszaak. Je komt daar best wel uit. Sommige van jullie vragen voor een snel scheiding. Vanwege doordat je man heeft gekozen voor een jonge man. En het is wat het is. Het is wat hij lekker voelt. Je kan niet tegen hem werken. Maar voor de rest van jullie Leo's, het is best wel goed. Dus ik zie verdriet voor jullie jonge Leo met de boodschatter-vrouw. Wat is je moeder of wat? Verdriet voor jou en deze persoon. Ik zie dat sommige van jullie oude vrouw krijgt geen nieuwe stad omdat ze recognize dat jullie oude vrouw gebruiken stembok data en informatie in Nederlands te komen en te verdienen door gebruiken deze stembok data en informatie. Ik zie dat jullie oude man, is gelukkig met je same sex en ik zie dat jullie voel je lekker met elkaar, maar je vrouw wil gaan scheiden. Ik zie dat mensen, ik zie dat een stembok wordt succesvol over jullie Leo, omdat de rechter kiest voor de stembok, omdat de rechter recognize dat de stembok was behoorlijk betrokken en opgelicht heel veel geld. En ze gaat de geld op je rekening freeze en geef het naar de stembok. Het hele moment komt op voor jullie oude Leo vrouw. Mensen nou, kom achter hoe jij je man verdient heel veel geld. En een ambtenaar heeft een onderzoek gedaan en heeft gezien hoe jullie oude koppel verdient heel veel geld. Dan we zien falsita. En jullie Leo's, deze situatie, jullie Leo's wordt gepakt voor de falsifying om geld te krijgen om de valse benodigdheid bij de verbruiker van iemand data en informatie. Ik zie je vrienden de cancer of je familielid of de familielid van de cancer en problemen komen op omdat deze crave person die trekt zijn reisdocument en ze blijven vullen of omdat ze recognize dat deze crave person en de familie van de crave person is niet eerlijk en oprecht. Deze crave person, vader could be een ambtenaar of zo en have some sort of a data en documentatie gefalsificeerd. And now the waarheid come out. Omdat deze person wil some sort of a reunion. Maar de reunion gaat niet lukken. Omdat ze recognize dat deze crave person have een eind komt voor deze crave person. Omdat ze recognize wat deze crave person have gecreëerd samen met een advocaat teken onder. Dus ik zie dat een ram koppel, een ram getrouwde stijl komt in heel veel problemen en is nu onder de inzoek van de inlichtingendienst om some sort of a probleem wat ze hebben gecreëerd. Een eind komt van de geheim dat een kreef heeft gehouden. Beoordeling komt op een kreef en zijn familie. Mensen nou recognize wat de kreef en zijn familie heeft gedaan. Verdriet in de familie voor en verdriet voor een kreef in de familie. Omdat mensen is nou van op de hoogte wie deze kreef is en wat deze kreef heeft gedaan. Dus, dames en heren, ik wil best wel zeggen, geniet van je maand. En ik wens jullie succes voor de rest van jullie. Dat heeft geen issue met de rechten en zo. Ik ga het best wel goed komen. Namaste.